De Wienwiezer is een heel Frieske naam. Hoeveel Frieske er nog meer hier op Squalle? Nou, als je kijkt naar de populatie, de kinderen en de ouders, dan is het maar een heel gering percentage. En ik denk als je kijkt naar de leerkrachten, dat een derde deel van de leerkrachten Fries als voertaal gebruikt. In ieder geval onderling. Maar de band hier op Squalle praten net volle Friesk. Nee, dat klopt. Hoe is het dan? Ja, maar goed. Hoe heet jij? Oh, hoe heet jij? Ik kan het. Ewout. Een hond is een hond. Een kat is gewoon een kat, maar die spreek je anders uit. Kijk zo Fries wutsjes. Nee. Een paard is een hinder. En dan had je nog één, maar die weet ik niet meer. Oh ja, een konijn. En dat is een knie. Omdat het is anders dan rekenen zo. Het is ook gewoon een andere taal. Vind ik. Ik vind dat Fries anders is dan Leeuwarden of zo. En was zo ik Fries praten? Wat zei je? Oh, of ik Fries kan praten. En of je dat wilt? Ik wil wel Fries praten, maar nee, ik kan het niet zo goed. Je hebt 380 ben hier op Squalle. Hoe staan de ouders gemiddeld van deze band tegenover het Friesk? Wisselend. Er wordt eigenlijk, vaak hoor ik van als het niet goed gaat met de CITO's, besteed maar wat meer tijd aan bijvoorbeeld begrijpend lezen, aanrekenen en laat het Fries maar zitten. Dus dat wordt echt gezien als een bijvak. En er is natuurlijk wel een harde kern, maar dat is een heel klein percentage van ouders die ook thuis actief Fries praten. Daar zit Zwarte Piet. De koelen. Zwarte Piet koelt. En ik zie met name in de onderbouw dat er heel veel Fries gezongen wordt als zijnde van de Friese les. Ik moet zeggen, daar krijg ik ook een kippenvel van als je dan zo'n les bijwoont. Dan denk je, goh, wat is dat hartstikke leuk. En dat gebeurt gewoon op een hele speelse manier. En zo zou het volgens mij ook moeten. Ik kom oorspronkelijk niet uit Friesland, maar uit Groningen. Dus ik spreek zelf de Friese taal niet, maar kan het wel goed verstaan. En ik denk dat het heel mooi is dat kinderen eigenlijk van beide culturen wat meekrijgen, zeg maar. Dus dat de Friese cultuur ook gewoon meer uitgedragen wordt op school. En de Friese taal hoort daarbij. Ik zou het liefst gewoon lekker interactief, gemakkelijk voor de leerkrachten, inspirerend voor de kinderen. Zodat we echt de Friese taal en cultuur weer positief op de kaart kunnen zetten. En ik zou graag wel toe willen naar een doorgaande lijn binnen mijn school daarin.